Dit schip is, ik heb vroeger op een zeilder gezield en daar hebben we hele leuke resultaten bij Helle. En dit schip zie toen ik in de A-klasse en in de B-klasse hebben we hem gezield. En hij loopt me altijd in paard. Dus vandaar dat we toen nog een schip zag, heb ik als eerste op dit schip tocht. En ik heb een prachtig mooie lijn, vind ik. Prachtig. Ja, de geschiedenis van dit schip. Wij hadden daarnaast dat wij de scootjesvers lezen, ik de scootjeswerven in kaart bracht. Dat is al je mooi beschreven in het boek van Trodewien. In 2000 alweer dat uitkwam. En daar is ik beschreven over de werf van Brandsma in Frensen. En daar is uitkwam dat die werf pas in 1904 begonnen is. Dit schip dat is die in de papieren ik van Frensen Brandsma, maar mijn bouw hier van 1902. Dat had me altijd vraagtekens bij me opgebracht. En ik had er al eens bij Robert de Jong destijds over gaan. En dat is weer een beetje een discrepantie in het hele verhaal. En nou de stad Dokkum de mij zielen gaat, had ik met Jaap Peers daar een keer over gaan. Ik zei, nou, wij willen nog wel eens een keer zien hoe en wat. Nou, zo is het eigenlijk een beetje kaam. En nou ja, zo gaan we het schip opmeten. Nou, dat is fantastisch. Dat is super nice natuurlijk. Wij hebben dat nooit dreamen bekend, ik het maar zo zeggen. Ja, je ging op zoek naar een schip. Net met ik het achter dat het in uw Dokkum wezen moest. En als het dan blijkt dat het wel in uw Dokkum is uiteindelijk, ja, dat is geweldig nice. Dat is voor ons een hele grote opstekker best. Alle bloedlijnen kloppen over zelfs, hè? Het schip is ik Dokkum. Ja, precies. Nou ja, dat is natuurlijk een hartstikke leuke samenkomst. Het is net de bedoeling om echt het schip in Dokkum te zien. Is dit nou het winnende scootje van Outraai hier? Nou, dat is wel natuurlijk wel de bedoeling. Maar dat ik slagen, dat maar we misschien. Dat hangt van Kees en van de bemanning ook. Wij gaan natuurlijk wel een prachtig schip nou. Wij vinden ook dat de bemanning op het goede paard is. Dus de prestaties die komen vanzelf. Daar wordt aan werkt. Het is natuurlijk ons iets dat het bijdraagt aan de hele sfeer en aan de motivatie van de hele ploeg, bestuur plus bemanning, om nog extra inzet te leveren. En ja, dat is natuurlijk wel weer wat helpt. Boven dat is het natuurlijk zo dat wij graag willen dat het echt wat meer libbert in de noordelijke kant van de provincie, in Dokkum zelf. En daar zal dit ook weer om mij helpen. Dus voor elke nien in die regio is dat natuurlijk echt een opsteker, dat je zo kan je het ook weer bezien. Even goed naar voren. Rust over 4. Ik draai op 6 in de wind in en dan rusten we de boel naar beneden, ja? Is de kraal hier erin?